Veenwoudsterwal, of in kort Fries de Waal, het giethoren van Friesland. Een dorpje met een paar honderd inwoners. Rond 1750 begon het hier als een veenkolonie. Arbeiders trokken naar dit gebied om turf te graven. Onder hen ook een groep doopsgezinnen uit Giethoorn. Ze groeven een vaart, legden er bruggetjes over, bouwden kleine huisjes, soms niet meer dan plaggenhutten, en begonnen het land om zich heen te vervenen en daarna te ontginnen. Wie laagveen afgraaft, maakt water, en dus ging veel vervoer over het water. De kleine boeren in Veenwoudsterwal gebruikten pramen en schouwen om hooi van het land te halen en goederen te vervoeren. Het vroeg stuurmanskunst om elkaar in de drukke Walsterveert te passeren. Rijk waren ze niet in Veenwoudsterwal. Er kwamen vooral kleine handelaartjes, sommigen zelfs nog met een hondenkar. In buurdorp Veenwouden was meer te beleven. Daar had je een station met een chic stationskoffiehuis. Je had er ook een zuivelfabriek, de Freya, waar veel walsters aan het werk waren. En zo werd Veenwoudsterwal van een turfgraversdorp tenslotte een forensendorp met een kleine watersportsector. Want rondom het giethoren van Friesland kun je schitterend kanoën of suppen.